Kun je in Ljouwert wel uit de kost komen? In elk geval binnen het te min homo-cafés. Zo vindt Andries Seefat. En het garnalenseizoen is wel los. En dan moet je, nevens rijdt Spanninga, zo vlug als mogelijk de boord naar skiën nemen. Oei, dit is Bient op de dag dat in een koffer van Frieslands meest verneemde spionnen, Mata Hari, op een wetterkaam. Zal ik hem hier pakken? Is dat het beste? Ja. Nou, hij is leeg, hè? Dus, Nou ja, ik weet het net, want hij zit het voor. Hij viel licht. We zullen het zien. Ja, Tegentank, heel bijzonder. Graag Dank u hier. wel. Dank u wel. Ja, dat wie van de midje, Kapinga. ja. Dat wie van de midje. En die Ja. koffer, die hij jou jarenlang in jouw bezit hongen. Nou, net jarenlang, jaren. Nee? Hier. Hier. Maar wat een enorme koffer. We wouden hem graag hier op tafel litten natuurlijk. Maar dat mocht net van de gemeente Ljouwert. Nee, heel jammer, hè? Ja, Heel jammer, heel ik begreep spietig. dat net, maar ja, vooruit maar. Hè? Vooruit dan maar. Maar hoe ben jij er nou zo wist van dat die koffer echt van Mata Hari wie? Je bent natuurlijk daar nooit wist van. Ik bedoel, maar dat had natuurlijk een hele geschiedenis. Hij komt uiteindelijk bij dominee Schalle, die hier in zijn bezit. En die had hem dus verkocht aan een vrouw uit mijn naam. En uit mijn naam vandaan had Johannes Sietsma van de Huismus. Ja, maar dit is Doemnicelle, hè? Hij is nou alweer fot, maar dat wie Doemnicelle. Maar van de Huismus, die had dat ding dus weer oernom. En ja, ik hoorde die helemaal net, maar die man die ging financieel ging het wat minder met hem, omdat hij erg ziek was. Want die man is gewoon erg ziek. Een hele prettige, sympathieke man. Ja, de man van de huismus Ja. in Lekkem is dat. In Lekkermiddag. En die hier dus via hij dus die koffer kregen. Ja. En dus we werden daar, ik bedoel, en ja, die man hier heel veel mooie dingen in bood. En een hele mooie klok van Oldenhoven hier, dat zijn plafond aan te zitten, dat zat het weer een schitterend gezicht. Maar die man die hield van echte mooie dingen. En op een gegeven moment kom ik weer... Maar hij zei dus die koffer wie van Mata Hari. Ja, En jou dacht van nou, dan leeuw ik dat. Je hebt er net van betalen. Hij ervan betellen. Ja, zeker had ik er wat Ja, van. ja, echt? Maar wie het worden echter dan? Want dan is het natuurlijk meer burg. Als je het zeker weet, is het toch meer burg. Nou, dat ik is heb het mij zo, al. maar ja, dat is het vertrouwen en wij vertrouwen elkaar. Ja, en daar gaat het uiteindelijk om. En hij hier op een gegeven moment... Maar wat hij ervoor betellen? Wat hij ervoor betellen? Ja, dat was wij weten, maar dat zei Ja, ik toch? lekker- Dat willen we graag dat weten. zei ik lekker net. Waarom mooi, net? ja, nee, Kapinga. nee, Ja, nee. ze moet ook bezig zijn. Nee, maar dat is een gevoel en een cultuur. Op een gegeven moment liet hij me die koffie zien. Hij zei, die is van Mata Hari. Ik zei, hartstikke mooi. Hij zei, ik wil hem eigenlijk net verkeepje. Maar een paar dagen later zei hij van, nee, ik wil hem wel verkeepje. Toen heb ik die koffer van hem pakt. Ik heb hem mee achter in de auto gezet. En toen zei mijn vrouw, dat wist niet wat dat ding kost. Ik zei, nee, ik zei, dat is echt net belangrijk. Wij vertrouwen elkaar. En dat is een feit dat gebeurt. Toen heb ik die koffer meegenomen naar de zaak in Wolvergeer. Daar heb ik hem op kantoor neerzet. Maar wat zit erin? Ja, Ik bedoel, Mata Hari, wij hebben een vermoeden. Ja. Die toch natuurlijk uit mand zijn er toch, maar ja, daar zit een lekker slipje van haar in. Oké. Oh ja, dat is allemaal kinderen toch? Geheime vakjes. Geheime vakjes. Ja, maar document, spionnen toch? Dubbel spionnen, ja, zeker. En de weer schier op een hebben we de ding hier niet. Maar er zit helemaal niente niks in. Dat Ach, is natuurlijk wat jammer. Maar ja, dat is een domper. Was dat de kat in de zak? De kat in de koffer. Nou, Kat in de koffer? Maar die koffer die weer mooi, hè, dat is een schittering. Maar ja, Mooi exemplaar. ja, dat weer Maar nou jou je die koffer voort. ja. Onder gemeente Ljouwert. Ja. Ja. Waarom doe je dat? Nou, omdat wij ben hier op een gegeven moment hebben dat pand van Postmeubelen hebben we dus gekocht in Ljouwert. En dus zie je het in de Ljouwerter kranten. En wat gebeurt er, wat ik maar nooit dat mooi maken hebben, dat de gemeente mij belt en zei Piet Kapinga, hartstikke mooi dat we hier in Ljouwert komen, gefeliciteerd, we zijn er tegen mij innom en we willen je van alle kanten helpen. Nou, dat hebben we nog nooit dat mooi maken. Dus die eigenlijk een beetje een cadeautje van de gemeente Ljouwert, omdat ze jou zo goed geholpen hebben. Ja, Maar dan heb ik nog een vraag, want jou hebben die koffer dus een jaar lang op jouw eigen kantoor hangen. ja. En dan kun je een beetje met pronken verzels, hè. Dan komen mensen uit Boetelon en dan kun je zeggen, nou die koffer is van Mata Hari. Nou, die mensen die vonden het natuurlijk fantastisch. Die geloven dat direct. Ja. Dat dacht ik echt, maar die hier nog nooit van Mata Hari hebt. Oh, nou, dat zit net op. Dus toen ik Oké. die koffie zelf, dat ik hier inderdaad weinig succes met had, dat heb mooi. En het is jammer weer dat. Ja, dus je toch wat ik eigenlijk met die roodkoffer. Maar ik moet dat ding eigenlijk net kwijt, want het is wel een museumstuk. Maar toen ik toch dus van de gemeente had mijn SAF voortreffelijk geholpen om het had in welke giet ik dien en zezen en neer, want wan is een ding, had het dien en toen dacht ik als tegenprestatie wordt het ding in de gemeente Ljouwert, Jan, want Goed gebaar. dan kan je Nobel Mata Hari gebaar. hier krijgen in 2000. Ja. Het Leeuwarden de Cultuurstad 2018.
Nou, wat is er nou mooier om een cultuurstuk? Vind je dat? Klaas, hè? Absoluut. En is nou aanstaan dan Woltersjen in het Fries Museum? Dat hoop ik wel. Maar dat die garage je net kregen. Nee, dat hoeft ik niet. Maar ja, we moeten eerst wel zeker weten dat die koffer echt van Mata Hari weer. Hij wordt onderzocht. Hij wordt onderzocht. Maar Je bent zelfs deer benauwd. Anders is het naast een ordinaire reclamestunt. Maar ja, het vervelende is, misschien dat ik eigenlijk een hotel hier aan jou te staan. Daar zit een etalage, had ze me verteld. Zit 3 van dezelfde koffer. Dus ik vind Ja, het nou echt- wordt het wel erg duister. Ja. Oh jongens. Nou, zo zit het leven en nood erop Ja. in elkaar. Maar je met plezier in de raad hebben, dan gaat het uiteindelijk om. Maar even serieus, het is geen reclamestunt. Nee, absoluut niet. Nee, het is serieus. Ja. Oké, nou, ik ben heel benieuwd of het de echte koffer is van Mata Hari. Dat wordt dus onderzocht. Dat wordt helemaal onderzocht door de gemeente. Ja. Dank voor jouw verhaal. Graag gedaan. Super. Want wit een fietsmakker hij is wel wat een brinkbrommer is. En waar in Makken bin twambaaien te krijgen. Twambaaien, wist je wat het is? Ja, brommels. Brommels, bramen. Ja, bramen. Precies. Je hebt deze week alles over in de Nijriegen Praat maar Friesk. Assen, pad, injen. Want ja, het is manje. En manje, daar verheug ik me altijd op. Want dan is er altijd wat lekkers. De tafel is weer nog net dekt. Maar er zit wel wat lekkers kleren. Ja, ik heb iets van garnalen meegenomen. Garnalen. Ik heb kroketjes van garnalen maken. Maar dan moet je eerst krijgen en vangen. Ja, want het is nou echt garnalenseizoen. Ja, het seizoen dat begint in september. Want dan gaan die garnaaltjes naar de kust daar, om te paaien en eikens te lezen en zo wat. En dan verstoppen ze zich een beetje onder het zon. En dan gisteren maar zo'n net skoosterijk doorheen. En dan hellen ze eigenlijk onder het zon waaien. En waarom verstoppen ze zich? Want dan is het gul en de wijting en de zeebaarders, dus die jaaien op die garnaaltjes. En dan fretten ze op. Dus ze verstoppen zichzelf onder het zon. En ja, dan was een beetje oostenwind hè. En ja, wie prachtig waar. Van de week geweldig. Want er wist op skier. Op skiën was zo mooi waar. En dan heeft de vrienden daar op Schiermonnikoog zitten. En die hebben een restaurant. Van restaurant Om de Noord. Geweldig, hartstikke leuk. Die hebben me maar geholpen. Ja, en die kruien daar garnalen. Ik zei, ik wil een keer mooi. Ja, want die garnalenviskers, we kunnen aansneven, want daar heeft er zelfs al we hebben een reportage van. Ja. Want garnalenviskers die hebben dreig, dat weten we hè. Ja. Maar daar is geen enkele moeite om een peer garnaal te vinden. Nou, dat vind je nou net zo makkelijk. Oh, nee. Maar het is wel zo. Er zijn heel soort mensen, heel soort viskers die schakelen oer op de kanaal, heb je het. Omdat ze vinden dat er zit wat meer handel in. Maar dan ben ik een peer die een monopolie en we weten alle keer wie dat binnen. Dus het is alle keer wel een beetje wat al zakken. Maar ik heb het hele hier toch gewoon kanaal krijgen. Oké. Maar als ze op zelfsvangen was, maar is het zelf van, hoe je geen vergunning voor of zo, maar ze netje en namen en safe. En hij is een soort willen en best midden in de natuur. Het is geweldig. Ja, want Kabega, je zou nou, ik heb er wel zin in. Andries, jij bent niet zo'n echte liefhebber hè? Van, Ik lust alles behalve vis. oh, Ja, oké. maar die kies voor PBR. Een kanaal is geen vis. Ik ga het proberen. Hartstikke mooi. Nou, die zit Ik eerst laat even mij op blij zich. verrassen. Ja, toch? Ja, toch? Het leven is ingeut een verrassing. Eerst even zien hoe het die Sure, of even, die, ik hè? heb er een glasje wien bij straks. Ah, Ja, heerlijk. heerlijk. Lekker. Ja, maar een rotgang naar Schiermonnikoog. En het is perfect waar om garnalen te krijgen. Op skiën mag je in auto's rijden, hè? Dit is die stok, hè? Ja. Arjen, du bent kok, of niet? Ik ben kok bij Om de Noord. Nou, dan heb je keurig waarpakken regelen. Ja. Ik vind me krijg zo'n hele Op de teletubby. Op de tv lijkt je wat dikker dan het daadwerkelijk is. Hè? Ja, nou, dankjewel. Dit zijn de kruisstokken. Daar is het water. Gaan we lekker kruien. Working 9 to 5, what a way to make a living. Barely getting by, it's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough that drives Het is nog net zo vol, hè? crazy and you let it. 9 to 5, for service and Ik ga hier. promotion. You would think Serieus? that I deserve a bad promotion. Want to move ahead. Veldman Visservice, heeft hij nog wat? Ja! Hartstikke idee. Eindelijk is het lukt, hè? Nou, ik vind dat wel een goede vangst nog, hè? Mag ik zo wel even zien bij in de keuken? Ja, dat ken wel. Jawel? Ik heb Mooi. ook nog een garnalenpelster voor je geregeld. Nee, helemaal te gek, joh. Super.
Hoe peil je nou een kanaal? En dan moet dit losgaan. Ja? Maar deze gaat niet los. Zijn te klein. Die hadden er weer in gemoeten. Ik dacht dat jij dat wel wist. Nee, ik weet niet alles, joh. Nee? Nee hoor. Dat hebben we erin. Je hebt een verkeerd beet. Ja? Ja. Weer een vitamintje binnen. Zijn we in jaren 80, ja? Ja. Nou, En natuurlijk, dit is toch wel de tip, hè? en natuurlijk ook wel een glaasje. Want het garnaaltje dat wil toch wel een beetje vocht om zich heen. Ja. Nou kijk eens, het is al een halve kroket. Zie je? Een beetje spul erdoor. Nou, dan hebben we een halve kroket. En Ja, hoeveel nee, maar- moeten we hebben? Ja, nou, Ze krijgen allemaal maar dus- 1 Er zitten kroket wel hoor. vrouwen in de studio, dus dat wordt nog wat. Zullen we er maar bitterballetjes van maken? Ken ik nog. Maar het is uiteindelijk wel slagen, gelukkig. Want we lezen hier echt... ja, hier ben ze. kroketten. En, ze staan nou in dat restaurant om de Noord staan ze op de kaart. Nou, sinds dat we kruid hebben, dus hartstikke lekker. Ja, Geen genoeg, ja, uiteindelijk. Ja, hè? Maar Ja. hoeveel garnalen zitten er dan in een kroket? Dan mag je toch rekenen dat er gauw een oens in zit. Een oenskanaal. Dus dat maat ik, want dan moet ik vulling in zitten. Dan moet ik echt garnaal in zitten. Maar het is net alleen maar ragout en zo'n verdwaalde garnaal. En officieel, je hebt er gefrituurde peterselie op. Het is echt, als die in België best ik, dan krijg je echt een heel soort die garnaal. Ja, dat is er lekker bij op. En ja, ik hoop net dat ze hartstikke giet binnen. Nee, valt het mooi? Oké. En een glasje rosé erbij, want dat is ook zo lekker. Ja, dat is wel lekker, hè? Dit Dus smaakt toch Want mooi, hè? Ruijzer, kist je alle garnalen eigenlijk Samarieten? Maak je het uit? Nou ja, er zijn natuurlijk de mooiste garnalen hier komen gewoon uit de Waardzeewaai. Want dat is echt, dat is, noemen ze de Grieze garnaal. Ja, tjoch. Ja. Grieze garnaal. Niet dat En dat is een perfect mooi sappig garnaaltje. En er wordt Sint-Burg een heel soort garnalen worden gewoon peilt door machines. En dan heeft het eigenlijk geen conserveringsmiddelen meer te voegen. Hier zit ik helemaal niks in. Dus ze gingen vroeger allemaal naar Marokko en dan pellen nog wel, ja, gebeurt nog wel. En dan komen ze weer om en om ze houdbaar te houden, dan doen ze de zuren en dingen, alle dingen gewoon heen om dat maar goed te houden. Ja, en dat snapt voor, dat beïnvloedt absoluut de smaak. En nou hebben we nog steeds, dat gaat pas steeds beter, ik krijg steeds meer garnaal zonder die conserveringsmiddelen. Want een garnaal, als hem uit het water helst, dan begint er te bedjaren. Hij wordt aan boord, wordt er direct kookt. Oké. Gewoon om die Ja, en dat prooi je. En dat prooi je, hè? is heerlijk, ja, jongens. heerlijk mooi ziltekanaal. Dus Heerlijk, jongens. durft het wel Ik heb al... Ja, Hij is al een hap hoor. Ja, Nou, ik heel ga graag. mijn 3% mee, dus voordat ik geen viseter ben. Hey jongens, wij eten gewoon even rustig terug, want we hebben even wat oors. Want een heel soort Frieske woorden, ja, die ben eigenlijk net meer in gebruik. Sterker nog, we weten kwalijk nog eigenlijk wat ze budgetten. Deze week een nijriegen in Praat maar Friesk. Nou, goeie. Nou, goeie, meisje. Ik zie eigenlijk een deervet met wifi. Heb je die ook? Een deervet, mooi wifi? Ja. Nou, wifi hebben we hier wel, maar een deervet weet ik net wat het is. We moeten hier uitveetkisten. Geen deervetten. Dat is zoals bij de slachter verderop zijn, maar die heeft wel deervet. Dit is een uitveetkist. Een stijgerhouten uitveetkist. Maar als we er wifi in hebben, ja, dat kan natuurlijk. Dat maakt wij. Is dit een deervet? Ja. Neem je dat zo? Een deervet. Ik wil deerkisten. Of op zijn Hollands, lijkkist. Deervet, wist je hem dat? Nee. Nee, ik kijk net. Nee, echt. Nooit van Jet. Nee. Nooit van Jet. Nooit van Jet. Doodvat had ik van gemaakt. Een doodvat. Nou ja, dat is haast goed, hè. Ja. Hey jongens, heel wat oors, want er zijn kwalijk nog homobars in Friesland. Sterker nog, er is geen meer. Nou, wie juster coming out day, maar ja, waar kunnen de homo's dan nog op stap, Andries? Lastig. Lastig. Friesland is weer een beetje een ontwikkelingsgebied geworden. Het gaat in Friesland altijd een beetje met golfbewegingen. Dan in één keer dan is er genoeg te doen en dan in één keer is er weer niets. En we zijn nu weer terug bij af. Dus echt niets. Nee, want ook hier zelf in het verliezen heeft er ook meerdere gaybars hoor. Ja, ik heb Dance Club X-dag gedaan in 2001 tot en met 3. Ik heb een aantal kroegen gedraaid. De Heren van Nassau, de Lila Villa. En ik heb die laatste verkocht in 2010. Omdat ik gewoon wel eens wat anders wou.
Dat hebben 2 jongens overgenomen en ja, die hebben het 4 jaar gedraaid. En ja, ook door de recessie en alles. Is dat de reden dat de meeste gaybars toch al je verdwijnen? Heeft dat te krijgen met de recessie of binnen de orenredenen? De recessie denk ik 1. Omdat het een hele tijd de horeca best wel heel duur was en mensen bezuinigen. En ik denk dat het internet ook natuurlijk een duitje in het zak doet. Omdat mensen gewoon, die kunnen tegenwoordig het internet op. En daar vinden we ook contacten en daar daten we ook. En ja, en heb je heel veel sites met profielen, chatboxen, noem het maar op. Dus de mensen hoeven eigenlijk net meer naar de horecagelegenheden heen te gaan om contacten op te dwingen? Nee, maar het is natuurlijk... Maar dat geldt ook voor hetero's? Precies. Maar ik denk dat in het algemeen, niet alleen de gay horeca, maar ook de gewone horeca best wel een aantal moeilijke jaren achter de rug heeft natuurlijk. Ik bedoel, het is gewoon zo algemeen bekend. Als je hier in de stad ook kijkt, Noah is weg, de Fire Palace is er 1 keer in de maand geloof ik nog open. Al die grote clubs die vroeger gewoon, Fire had vroeger wel 2000 man op een zaterdag binnen en dat is gewoon helemaal niet, 0. Nee. Nou hebben we, wat we zijn niet kijkt, homo's kunnen eigenlijk nergens meer hinnen in Friesland, want het is net alleen nog jou, het is eigenlijk een heel Friesland. In heel Friesland zit niets meer. Er zit helemaal niks meer? Nee, we hebben wel het COC, dat is een belangenorganisatie voor deze doelgroep. En waar je wel bellen kan, dan kun je ook heen gaan. Maar om echt uit te gaan, is er niets. Nee. Zijn jullie dan niet welkom in een gewone kroeg? Hoe moet ik het zeggen? Het is natuurlijk allemaal veranderd. In die zin is er wel een soort tolerantie dat je wel, dat noemen ze dan van die hoe zeg je dat, gemixte... Ja. Kroegen, clubs, et cetera. Maar als je moet hem kiezen en je zegt van wil ik naar een gemixte of wil ik naar een gay café of een gay dancing, dan gaan wij liever naar een gay dancing. Omdat dat gewoon een stuk veiligheid is, dat is een stuk duidelijkheid ook. Voel je meer thuis. Precies, dat is gewoon zo. Het is toch een subcultuur en het is toch anders. Ja. Nou hebben wij Juster op Paardwest, we toch een snijntje wij gaan of iets sneun. Hey, snijn, Juster hebben wij op Paardwest in Ljouwert om dit uit te zieken. Oké. Dit was Jen. We zitten nu in café Het Lievertje. We zijn eigenlijk na het dichtgaan van het enige homocafé wat Leeuwarden nog had, zijn wij eigenlijk hier wat gaan gatheren, wat gaan hangen, wat gaan samen sferen, zeg maar. Tussen de andere mensen, want ze hadden natuurlijk wel al gewoon hun eigen publiek. Maar in dit geval is gewoon Het Lievertje en de eigenaresse en de eigenaar ook berucht die ervoor zorgen dat die sfeer eigenlijk wel een beetje overeenkomt met zoals wij die altijd kenden in het homocafé. Ik hoop net dat het direct een stigma krijgt als een homokroeg best. Een homokroeg, het is eindelijk voor iedereen toegankelijk wezen, een café. En je merkt gewoon dat mensen zijn gewoon vrijer in het uiten, maar ook van hun zogenoemde seksualiteit, maar ook gewoon, je merkt het aan de manier van grappen maken, opmerkingen maken. Ik zou bijvoorbeeld eventueel wel met een jongen kunnen zoenen, bij wijze van spreken, in een homocafé. Maar dat zou ik minder snel doen in een hetero-gelegenheid. Ja, dat is bij hetero's is het precies hetzelfde. Als heters zitten je te vrijen aan de bar, dan krijg ik wel meldingen van dat je het net zei. Sommige mensen vinden het aanstootgevend of je wordt uitgejoeld of ik noem maar iets. En in een homocafé is het toch wel een beetje dat als iemand zich daaraan stoort, dan wordt er dan een opmerking gemaakt van hey joh, get a room, weet je wel. Pak een hotelkamer en ga daar gewoon lekker je gang. Dat is dan anders dan wanneer je daadwerkelijk ook serieus dat iemand zich daaraan stoort of zich daaraan irriteert. Maar in dit geval is het daadwerkelijk nog wel nodig, gewoon puur om het feit dat er toch nog sprake is van discriminatie en toch nog sprake is van onbegrip of mensen niet daadwerkelijk weten hoe het eigenlijk in elkaar steekt. Dus ja, je hebt nog wel heel erg behoefte en die behoefte is er nog steeds heel sterk om een eigen café te hebben. Ja, wat ik me toch afvraag, Andries en Rijs, dat ben je zelf ook ondernemer en jou ook Kapinga. Drie ondernemers aan tafel. Als je nou beperken voor een kroeg voor een bepaalde doelgroep, dan beperk je je toch zelf ook als ondernemer? Ja, maar wij beperken ons in principe niet, want het is meestal wel zo, het is het is gewoon wel gay, maar het is wel vriendelijk, ook voor alles wat daar aan vast zit, wat dat gezellig vindt. Wat je heel veel in gaycafés ziet, dat vooral vrouwen het geweldig vinden om in zo'n café op stap te gaan. Want ja, dan hebben we geen last van andere mannen, we kunnen ons daar vrij bewegen. De mooiste vrouw, je bent altijd in de gaybars. Ja, meestal wel. Ja. Ja, dat is echt weer. Zo leer je nooit wat. Zo leer je nog eens wat, hè, KPG, op deze manje. Gaat de hele wereld voor u open. Maar hoe zit de hele wereld gaat maar de vraag klopt wel. Ik bedoel, als je richt op een lietsere doelgroep, ja, dan is het... Dan snij je jezelf in de vingers. Ja, maar ik denk dat mensen een misvatting maken dat die doelgroep zo klein is. Die is best wel heel groot. Maar doordat er niets meer in Friesland is, zijn die ook niet zichtbaar. Nee. Vroeger in mijn tijd in de Xtra, dat was natuurlijk best wel heel hip en heel nieuw.
We hadden ook als eerste van Friesland daarboven een darkroom. Ja, dat heeft deze scene heel vaak. Nou, dat was natuurlijk helemaal chockerend in Friesland. De Leeuwarden Krant schreef daar destijds over. Maar we hadden wel op een zaterdag 200 tot 400 man binnen. Dus die mensen zijn er wel. In de nieuwe aanwas, zoals jongeren, er komen steeds maar 18, 19, 20, 21 komen uit de kast. Alleen we zien ze niet meer. Maar hoe zit het dan met de tolerantie, de acceptatie eigenlijk van homo's? Ja, ik heb namelijk het gevoel dat het wel heel iets minder wordt. Ja, dat heb ik in het begin ook gezegd. Tolerant zijn en het zeggen en het doen, dat zijn twee verschillende dingen. Veel mensen roepen wel van wij zijn tolerant, maar alleen de uitvoering, dat laat nogal eens te wensen over. Als ik het recentste incidentje wat ik dan heb gehad, omdat we hebben sinds kort een nieuwe stichting die aan de Gay Pride 2016 gaat deelnemen. Om de 2 maanden is er nu een event vanaf december. Ja, even voor de mensen thuis, daar moest een grutfeest organiseren in de Frisian Queen. Precies. En die onderhandelingen waren eigenlijk wel in kannen en kruiken, mondeling zeg maar. Alleen in het laatste gesprek had een medewerkster zich toch... Ja, die had er toch vraagtekens bij, want ze trok te vergelijken met het Veronica-schip. En het waren wel hele wilde feesten. En ja, dan moet je denken, dat moet je een seconde, maar gaat het door je hoofd dat je denkt, wat bedoelt ze nou? Is het geluid? Is het te veel mensen? En zij praten verder en toen zei ze van, ja, maar die mensen zitten aan elkaar. En die gaan met elkaar de wc op. En dat kennen wij op onze boord net hebben. En ik was echt helemaal zo van, oh nee, ik denk, nee, verkoop me dat nou niet nog een keer in 2015, jongens. Nou ja, om lang verhaal kort te maken, er werd mij nog wat technische gegevens uitgewisseld. En ik had zoiets van, weet je, dit gaan we gewoon niet doen. Maar ik was wel, ja, god, ik vind het heel jammer dat je gewoon... Het is eigenlijk waarschijnlijk onwetendheid. Ik denk dat het geen kwade bedoeling is spelen, maar wel onwetendheid. Dat je gewoon als groep en daar weer wordt weggezet. Zij zei ook van, we hebben in onze kenniskring rondgevraagd aan mensen die ook zo zijn. Dan denk ik van, ja, ook zo zijn. Ik denk, ik zeg dan gewoon dat ze ook gay zijn. Moeten we naar verstappertjes spelen? Nee, zeg het gewoon. Ja. Maar dat feest op de Frisian Queen gaat dus nog net terug, maar het is wel een nieuwe locatie voor. Ja, wij zijn echt van harte welkom in de Koperen Tuin. Dat is de Prinsentuin, de Koperen Tuin. En helemaal super. Prachtige locatie. Ja, heel erg blij mee. Ja, super. Ja. Maar goed, om kwart te gaan, de acceptatie van homo's wordt dus wel minder. En er zijn gewoon te min gaybars in Friesland. Ja, maar ik wil er nog wel wat over zeggen, dat de acceptatie minder wordt. Ik denk dat ook in het algemeen, ook voor andere doelgroepen, het wel geldt dat de recessie natuurlijk het ook in de hand werkt, ontevredenheid. Als mensen ontevreden zijn, dan vinden we alles niet meer leuk, ook om ons heen. Dat vinden onze buurman bijvoorbeeld ook niet meer leuk. En ik denk, we leven in een hele snelle maatschappij. Je krijgt steeds meer andere mensen, ook in Nederland onder andere. Dus je krijgt ook andere culturen, maar ook andere visies natuurlijk. Mensen die vanuit hun thuisland heel anders denken over bepaalde onderwerpen. En die ook over dit anders denken. Dus je krijgt ook veel meer meningen in de maatschappij. Waardoor je bijvoorbeeld in Amsterdam ook veel meer homogeweld ziet. Omdat je andere mensen met andere denkbeelden tegenkomt die daar gewoon zo heel anders opgegroeid zijn en daar ook heel anders tegen aankijken. Maar elke keer zeg je dus de recessie, hè? Daar verbaas ik me over dat de recessie zoveel invloed aan heeft, want wij zien dat in ons normale leven. In de meubelbranche is dat volgens mij? Nee, maar totaliteit, dat gaat hartstikke goed. Ik bedoel, wij genieten, wij plussen gigantisch en ik zie de mensen allemaal met plezier bij ons binnenkomen. Maar Jo hebben iets extra's, hè? Jo hebben de koffer van Harte Haar. Ja, die had ik net meer. Oh, net meer? Nee, het is extra. De recessie is natuurlijk niet de trigger geweest, maar het is wel een grote factor. Ik bedoel, dan gaat het over heel wat anders. Maar als je kijkt naar vorige week wat in het nieuws is geweest, dat er een asielzoekerscentrum in de brand wordt gestoken door jongeren. Dat is natuurlijk een groep jongeren die gewoon verschrikkelijk ontevreden is. Als iedereen tevreden is, denk ik, en we hebben het allemaal goed, dan heb je dat soort escapades, denk ik ook. En dat is ook voor onze doelgroep, dan is dat ook minder. De homogeweld in Amsterdam bijvoorbeeld was vroeger veel minder. Maar de laatste jaren, hand in hand, zie je dat gewoon veranderen. Ook daardoor. Goed. Ja. Heren, werkt dat zo. Tierentank. Een heel soort willen bij het grote feest wat een tonne trok zit in de presentuin. Moet helemaal goed komen. Toch? Jongens, we laten regionaal nog even zwemmen. Tierentank, heren, van je komst op deze manjetuin in Bient Onsa 4. Van nou nog een hele gezellige jong. Graag gedaan, hè? Dank u wel. Interessant. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is even snel voorbij. Ja. Moon in Bient. Van waar bist u erin? Is Arjen de Boer familie van Napoleon? En Simone Skeffer, is dat familie van Doutzen Kroes? Ja, ben benieuwd. Nou, maar moet maar even zien. Ja, toch wel.